op het hele festival binnen nou 80, 90.000 mensen hebben we hier wel. Is dat nog weer meer als vliegen hier? Ja, dat is een 15, 20 meer als vliegen hier. Thema vrijheid spreek je af. En dat betekent dat als je vrijheid wil in mijn waar, moet je wel afspraken maken. Dat gaat net samen. En daarom is dit het thema dit hier.